De skippen worden hieltijd grutter en die passen nou net meer door de sluizen bij Kwam-Waterszoon. Een bredere sluis is nodig, zei de provincie. Zo'n 10 meter breder moet die worden. En dat kost het wat, haast 150 miljoen euro. Maar het smiet ik volle op. Werk voor 2500 en 3000 mensen, nevens onderziek. Een groot part van die banen zal hier terugkomen. Nou, dat willen we heel graag, want het ben goede banen en het ben ik banen in de maakindustrie en dat willen we ook graag gaan. En hoe groot is een groot part? Nou, dat is nodig moeilijk in te schatten. Dus ik denk het eerste jaar, ik denk het tweede jaar, daar heb je toch een aantal jaren voor nodig voor het effecten van zo'n brede sluis duidelijk worden. Maar de Fries Makken bijvoorbeeld, die er direct van profiteren zullen en ook al grote investeringsplannen klaar had lezen, die zei dat ze bijna 200 mensen aannemen zullen op het moment dat die sluis verbreden wordt. De Fries in Makkum, dat ze super deluxe jachten bouwen, is een van de 9 bedrijven die het garant staat voor een bedrag van 26 miljoen euro mijlkoor. Het idee is dat ze dat betalen zullen terug van de sluis een soort van tolsluis te maken voor de grootste skippen. Geld voor het project komt verder bij Europa en het Riekwai. Van alle provincies die ervan profiteren, betaalt het Friesland 4 het meeste, 15 miljoen. De gemeente Zuidwest-Friesland gooit als enigste gemeente wat in de pot, namelijk 1 miljoen. Van alle gebieden die er wat aan hebben, betaalt het eigenlijk Friesland het meest. Is dat eerlijk? Nee, we verwachten er heel vol van. We gaan een hoog ambitieniveau als het gaat om scheepsbouw, maar ook om kustvaart. Dus ik denk dat het verantwoord is om gewoon dit bedrag der deel te lezen. Dus de bestuurlijke verantwoordelijkheid te nemen om de poort naar het Isselmar en ik naar het Achterland te verbreden. Dat de financiering op papier roen is, betekent net dat de sluis dus zeker komt. Daar gaat de minister over. Vertrouwen in goedkeuring is er wel bij de provincie. We huizen als regio enorm oprekt om dit voor te krijgen. Dit is vrij uniek dat de regio voor een rijksobject zoveel investeren wil. En ik verwacht je, en die loerde ik uit de Kamer, dat dit een hele goede kans verslagen had. En ik verwacht je dat de minister hier mij buitengewoon positief naar zien zal. Als het mais zit, kan in 2018 begonnen worden met de bouw. De skippen kunnen dan terug in in 2020.